En primer lugar, è stata una riunione entre amigos, no? Banda di ex primer ministro di Aruba, che durante hopi anni ha junto con il ministro presidente Marco Rutte. Nós deseamos também uma relação hopi personal, em qual hopi bes nós representa reino de hopi país e no momento nós sim vamos por a oportunidade também para intercambiar de pensamento mais profundo arriba que está une nós no reino, que está reto para botar base de sustento forte para não ter divisão no reino, tema que amigo Marco Rutte a deliberado para o hopi bes e é todo apoiar somente com hopi energia e forte e visão de nós para dar reino e possibilidade de por enfocar arriba e possibilidade de win-win cooperatie strategico. Ging goed, wij kennen elkaar natuurlijk heel erg lang. Mike was premier van Aruba de eerste 7 jaar toen ik hier vanaf 2010 premier werd. Dus ja, we hebben heel veel meegemaakt, heel vaak samengesproken over het Koninkrijk, over de plannen, maar ook waar hij mee bezig was in zijn tijd om Aruba verder op te stoten in de vaart der volkeren. We zijn het ook wel eens een keer oneens geweest, maar altijd een goede vriendschap. Ik heb nu natuurlijk een prima samenwerking met de huidige premier, dus ik ben politiek neutraal, maar ik vind het ontzettend leuk om iemand die ik zo lang ken weer terug te zien. Waarbij we in het bijzonder ook gesproken hebben over 2 dingen waar je heel erg mee bezig bent. Eén is, hoe kun je nou een sociale agenda verbinden aan een economische agenda? Dat is natuurlijk ook iets waar we in Nederland iedere dag naar zoeken. Van hoe krijg je nou, je moet het geld verdienen. Maar ook hoe bouw je nou een sterke samenleving met ook sterke sociale structuren. En het andere, ook iets wat hier natuurlijk speelt, ook hier een grote staatsschuld, Aruba ook. Hoe ga je daar nou op een slimme manier mee om voor de langere termijn? Dus daar hebben we ook over gepraat. Ja, ik heb met veel plezier op Aruba mogen werken. De uitdaging was om bijvoorbeeld de mensen die op de cruiseboot aankomen ook in de winkelstraat van Oranjestad te krijgen. Hoe krijgen we de mensen echt downtown? Dus daar hebben we plannen voor ontwikkeld. En wat ik heel mooi vind om te zien is dat er in Aruba ook echt gewerkt wordt aan de wijkenaanpak. Dus de wijken om het centrum, zowel in Oranjestad als in San Nicolas, die hebben aandacht nodig. En het is mooi om te zien hoe daar met een aanpak per wijk echt een plan voor is gemaakt. En die wijken ook meer kwaliteit hebben gekregen.